We hebben daar 4,5 jaar aan gewerkt, wat ook natuurlijk veel meer gekost heeft dan het initieel bedoeld was. We hadden een heel grote wishlist vanaf de announcement, dus er was wel altijd het teken van ja, dit heeft gewoon ontzettend veel potentieel als we er maar geraken. Starship Troopers Terran Command is een real-time strategy game die zich focust op de Starship Troopers film IP, de film uit 1997 van Paul Verhoeven. In de game speel je als de humans, waar je vecht tegen de arachnids. Dus het is een story campaign die zich focust op een specifieke planeet waar de arachnids problemen veroorzaken. En als speler moet je die problemen oplossen. De grootste uitdaging was dat het team was veel te klein toen we begonnen. Dus was ik zelf en een artist. En het was ook al altijd het idee dat er direct een programmeur ging bijkomen, aangezien ik zelf eigenlijk autodidact ben van programmeur. En dat is helemaal niet de juiste manier om het te doen. Ik wilde dan multiplayer, ik wilde random skirmish mode, zeg maar, random map generation, zelfs een randomly generated campaign. Dat waren allemaal features, zeg maar, die op mijn lijst stonden. In het begin waren de twee zijdes eigenlijk speelbaar krijgen, zowel de arachnids als de humans. Dat is er ook uitgegaan, omdat het ook qua story campaign veel meer steek hield van te focussen op één zijde, omdat ze ook zo verschillend zijn. Anders hadden wij gewoon een soort van StarCraft 2 gemaakt met dan een jasje van Starship Troopers. We zijn dus begonnen met scenario's te maken die echt characters hadden en waar gewoon events mee via triggers allemaal gebeurden. En dat bleek ook vrij snel van oké, dit is een route die we gewoon moeten volgen. We committen daarop, dit wordt de game. Ook al is dat niet exact wat we initieel wilden. Dat was eigenlijk het meest haalbare, maar ook hetgene waar we het meest in vonden van hier kunnen we de Starship Troopers IP sterk in vertegenwoordigen. Door juist die characters, die dialogen, die toch wel zo die one-liners hebben. En ook het feit dat de arachnids daar helemaal een eigen ding doen, onafhankelijk van zeg maar, dat die ook moeten base builden enzovoort. Zeg maar, dus dat was volledig een story-driven element. De samenwerking met Sony Pictures, dat is dus de licentiehouder van de Starship Troopers IP, verloopt eigenlijk goed. Zij focussen zich vooral op het feit dat natuurlijk alles min of meer binnen de IP moet passen. Het is sowieso niet echt een IP die heel, ja, waar zeg maar een hele handleiding voor bestaat. Het is uiteindelijk één film, alle films die daarna komen, ze worden sowieso zo wat weggemoffeld, omdat die ene natuurlijk echt wel de succesvolle film is. En daar duidelijk ook niet echt heel veel over nagedacht is geweest wat met die IP gebeurt. Dus dat creëert natuurlijk ook een zekere flexibiliteit. Het heeft voor ons niet echt voor problemen gezorgd. Natuurlijk, ja, het is een extra stap die je moet doen. Vooral als we dan models maken of characters maken en zo moet dat natuurlijk allemaal naar Sony gestuurd worden. Gecheckt worden, is dit oké? Soms gaat het natuurlijk zelfs over kleuren of over vrij kleine details, maar uiteindelijk, dat hoort erbij. En ja, krijgt er natuurlijk uiteindelijk ook heel veel door terug. Een hele community, zeg maar, die IP kent. De uitgever gaat af en toe naar beurzen, maar zelf hebben we dat nooit gedaan, omdat we eerlijk gezegd niet echt het nut tussen aanhalingstekens daarvan inzien. Wat voor ons vooral interessant geweest is om deel te nemen aan de Steam Next Festival. Want daar hebben we natuurlijk direct, ik denk dat we 90.000 downloads hadden. Ik denk dat we toen de grootste game waren van downloads, of de tweede grootste. Dus ja, dat is voor ons veel interessanter om ons op zo'n dingen te focussen dan op een beurs te gaan staan. Een aantal van lessen die we eruit geleerd hebben, de belangrijkste lessen denk ik, is ten eerste veel meer tijd nemen om echt een prototype te maken dat zich focust op een exact aantal features. Dat te testen totdat dat werkt. Als dat niet werkt, binnen dat prototype te itereren en niet gewoon een hele game te beginnen te maken en met het idee van dat komt wel goed. Wat uiteindelijk wel gelukt is, maar dat is absoluut niet de manier om te doen. En ook gewoon veel beter project management doen, veel beter taken plannen. En ja, ook meer tijd steken in marketing en te testen snel van is er nu een audience voor. Dus dat was voor dit project niet echt een probleem, wat we ook wel zagen aan de announcement. Maar voor een volgende game, als we ook niet met een IP zouden werken, lijkt het ons heel belangrijk van snel te toetsen van ja, kunnen we nu een wishlist opbouwen? Is er effectief vraag naar wat we weer aan het maken zijn? Dus we hebben op een bepaald moment geswitcht naar echt in-person playtesting doen, heel veel. En ik denk dat dat toch zeker heel essentieel geweest is voor de game dat we gemaakt hebben, alleszins. Waarmee dat ik niet wil zeggen is dat er geen andere manieren zijn om games te developen, maar wat dat je doet van werk, van het moment dat je begint te playtesten met players, verandert onmiddellijk. Echt, van het moment dat de test gedaan is, verandert de schedule gewoon. Dus ja. En ja, de tweede grote leerling is sowieso een game maken voor je team size. Niet een team maken voor je game size, want dat is zo'n typisch ding. Dus we hebben geprobeerd ons team eigenlijk groter te maken terwijl we dat project bezig waren. Ik denk dat dat heel moeilijk is, omdat je niet kunt plannen, in essentie. Dus ik denk het volgende project dat we doen, vooraan nadenken wat voor team size dat we willen hebben en dat team dan zoeken en projectplannen voor team size dat we hebben.
Het is ook nog steeds het plan om Starship Troopers verder te blijven zetten, dus er zijn nog verschillende DLC's gepland. Op dit moment leggen we ons vooral toe op die story DLC's, maar moest dat nu blijken dat het interessanter is om meer rond een skirmish mode of rond andere meer herspeelbare game modes te werken, daar zijn we zelf ook heel enthousiast over. Dus er zijn nog zeker nog veel opties binnen het project waar we met enthousiasme naar uitkijken.